Voor elke nien die het werkloos is het dreig om een baan te vinden. Maar voor jongeren is het extra moeilijk. Ik al binnen de vacatures. Wat we zien is dat vaak werkgevers nu nog heel vaak vragen om de ervaring. Die hebben die jongeren nog niet. En wij willen op dit soort dagen eigenlijk werkgevers verleiden om te kijken naar de jongeren wat de kwaliteiten. Want er loopt heel veel kwaliteit rond. En die kwaliteit kunnen werkgevers nu en in de toekomst heel goed gebruiken. Hoe lang bist je al op ziek? 1,5 jaar. En heeft al een soort solliciteerd? Ja, al heel wat. Ja. Maar het is allemaal niks geworden. Hoe kan dat? Ja, het is voornamelijk ervaring. Zelfs voor callcenter heb je tegenwoordig een jaar of 2 jaar werkervaring nodig. De banenmerk wordt iepenen terug oud CDA Tweede Kamerlid Mirjam Sterk. Zij is ambassadeur van de aanpak jeugdwerkloosheid. Dit soort banenmerken binnen nevens haar heel wichtig. Het is natuurlijk voor een hele grote groep jongeren goed. Het gaat volgens mij hier ook over leerwerken, stages en het gaat ook over echt werk. Maar ja, zo doen we ook een heleboel andere dingen waarbij het soms gewoon gaat om een coach te zoeken voor iemand. Om hem net het steuntje in de rug te geven om een goede keuze in zijn studie te kunnen maken. Of om te helpen om een stage te vinden. Ja, het is gewoon, elke jongere vraagt eigenlijk om een maatwerkaanpak. De meeste jongeren binnen was realistisch om echt boet naar haar eigen branche te zieken. Dat het net slaggert om werk te vinden. Nee, de dierverzorging sowieso niet. En, dus ik ben nu ook meer aan het richten op het managementfunctie. Ik ben nu huishoudelijke hulp bij de thuiszorg. En is dat ik best voor opleid bist? Nee, ik ben opgeleid voor pedagoog. Dus heel wat anders. Nou, het zijn van al die honderden werkloze jongeren zo'n je moederlees worden kennen. Maar er is echt wel wat goed nieuws. Nou, het goede nieuws is een klein beetje dat je ziet zeg maar, dat de jeugdwerkloosheid in Friesland wat sterker afneemt dan bijvoorbeeld in Groningen en in de kop van Overijssel. Ja, ik heb morgen al eindelijk vandaag succes. Dat vind ik iets oors, maar ja, ik is zeker dat ik werk krijg.